Ik vond het weer een mooi gesprek. Maar Eman, als hij in Nederland is, komt altijd even bij ons praten, toch als christendemocratische vrienden. We hebben het over een aantal onderwerpen gehad. Natuurlijk over de relaties van de verschillende landen in het Koninkrijk. Dat we niet alleen op een negatieve manier daarnaar moeten kijken, namelijk vanuit het verleden, maar ook heel erg naar wat kan dit bieden voor de toekomst. De win-win die er zit tussen de verschillende landen van het Koninkrijk. En daarnaast hebben we een aantal heel erg concrete problemen besproken. Dus de MOU's die getekend zijn als het gaat over de vestiging van Wageningen Universiteit op Aruba. De MOU over de KLM, dus de verbinding tussen Nederland en Aruba. Hoe we dat beter kunnen doen. Dus zo hebben we een heel aantal concrete velverbranding hebben we natuurlijk ook besproken. En dat geeft ons weer ideeën ook om in het Nederlandse parlement te kunnen bespreken. Ja, is het moeilijk om toch sterk te staan met Aruba en de Caribische eilanden in de Tweede Kamer? Ik denk het niet. Je ziet wel verschillen tussen politieke partijen. Maar er zijn gelukkig verschillende partijen die het belangrijk vinden om een sterk koninkrijk te hebben. En om de relaties met de landen in het koninkrijk en Aruba, om die sterk te hebben en te houden. En het CDA is een van die partijen. En dat willen we graag natuurlijk vol blijven houden.